Je bent goed voor de gezelligheid, maar we zitten er net mee op. Nou best, dan komen hè. Dan gaan wij lekker bier drinken. Wij zullen mooi dan onder meegaan. En Jorn en Liewe die zijn mij een fantastisch idee. We kepen gewoon zijn auto, we doen mooi in de run. We zullen een mooie route rijden door het land, maar zelf moeten we zulke soort barrels. En maar je ziet zelf dat autootje wat in mijn kop pielen. Ik en Leeuwen, die hebben wij het meeste dien en ik heb hun gehuurd voor deze. Oh, de auto. Liedje kanttekening, ze woont er direct net bij hè. Wij zijn nou, we kennen wel een keer deel. Nee, goed nee. Je hebt wel een keer een hand. Maar de sfeer moet ik makkelijker hè. Dat is net onbelangrijk. Daar ben ik heel goed in. Dus, Ze gaan hem nog keuren op het plak zelf. Dus ze maken voor die punten maar net naar voren en dan maar Ajax maar net zijn poet erop. Maar het is toch wel leuk. Nou, we beginnen in Tsjechië snel en dan gaan we van Tsjechië helemaal naar beneden, Italië voorbij en uiteindelijk eindigen in Bosnië. Dus we hopen eigenlijk stiekem dat het bakje dan nog goed genoeg is voor die Bosnië met gewoon goed maar op de kachel wat ons te derven hè. Ja, hij is al een keer stikken gegaan. ja, al een paar keer. Oh. Dat is helemaal weer een sterk keer ophouden. Dan wil hij hier wel een keer van. Een liedje klapbaan op huis met die. Kom maar even mooi is mooi. Door de auto in. Een heel mooi tapijt. Dus de schoentjes met uit. We hebben helaas geen airco, dus dat is wel wat jammer. We hebben hier een buis, mooi daarin. De luidspreker, mooie hoorn voor op de auto. Hier hebben wij een regenkist, daar gaan wij de barbecue spullen in doen. Ja, voor de rest zit er net zo heel veel op. Waar zit nou het meest naar u? Ja, heel simpel. Ik heb een overheid zitten. Het mooie moment dat we hier 20, 24 hier denk van nou ja, weet je dat nog dat we toen in die auto zien dat we dat en dat dingen. Dus dat is wel waar ik het meest moet. Ja.